Roest wordt dat de rede boek in de Grutte Tjerkstritten tussen de 100 en 124 jaar oud is. Maar in elk geval ouder dan 80 jaar en beeldbepalend verlauwd. Daarom stier op de lijst van waardevolle monumentale bjemmen. Er binnen zo'n 800 van in de Haatstad. Maar nou joh, is er een monumentale bjem minder. De boom die wordt weggehaald omdat er een tweetal zwamaantastingen zijn. Die tot gevolg hebben dat de boom een stambreuk gevaarlijk wordt. Dus dat die om kan vallen. En dat risico is best wel groot of wordt steeds groter. En dat willen we niet. Dus in verband met veiligheid zeggen we deze boom gaat weg. De zieke bjem's die al jaren onder controle. Nevens de gemeente had er niet acuut gevaar geweest. Je had er protesten in de plan om de bjem voor te heljen haar niet uithellen. Voor de malie van de bjemrooierij is het romjen een dagwerk. Nou, we zeggen de BM stikje voor stik uit elkaar. Er is nou een man bovenin die zegt de takken eruit. En dan doe alle zakje maar in controle. En doe alle takken er al, dan pakken we de stam op 2 meters. En zo puzzelen we hem helemaal uit elkaar. De maaiwerkers van het Keramiekmuseum vinden het spietig dat Harden BM voort is. Het is spraakmakend voor het museum hè, dat die BM er staat. Dus dat is van het begin al. Nee, ik ben hier van 82, maar zolang staat die BM er ook al. In Kwatten wordt er een nieuwe rede boek op het iepen van plak planten. En wat gebeurt er met de resten? Nou, op den duur dan wordt alles weer opstookt. De takken die gaan naar de biomassa, die wordt versnipperd. En de stam die wordt kloofd. Dat wordt hardhout en dan gaat de houtkachel weer in.